Hey beste biervrienden, het heeft even geduurd, maar welkom terug bij Bier in Gent. Nu, craftbeer leeft in Gent en dat zien we met brouwerijen als Dog Brewing Company, Stroom, Totem en de Wilde Brouwers. Maar toch zijn er in vergelijking met Brussel, Antwerpen en Leuven niet zoveel gespecialiseerde craftbeerbars in onze stad. Nu, diegenen die er zijn en andere bierige plekken, die kun je makkelijk ontdekken met de nieuwe Gent Scenic Craft Beer Walks wandelkaart van Hoppenstraat en Dog Brewing Company. Mogelijk gemaakt met de steun van Puur Gent en digitaal te downloaden via de link in de omschrijving of gratis af te halen in het toeristisch infokantoor van Visit Gent, als ook bij de betere bierhandelaar of brouwerij. Eén craftbeerbar springt er toch al even tussenuit. En hoewel de naam misschien iets anders doet vermoeden, is Bar Beenhouwer de plek waar je tussen worst en pint de echte Gentse bierliefhebbers kunt ontmoeten. Hier in de Annonciadestraat vind je het meest diverse aanbod bier van de hele stad. En de man die die prachtige bieren tapt, David Boon, onder de locals beter bekend als Dave, die moet je leren kennen. Welkom bij de tweede aflevering van de Hoppenstraatreeks Bier in Gent over Bar Beenhouwer. Santé. Dag Dave. Hey Jasper. Hoe is het? Ça va. Goed hè? Goed. Eigenlijk op dit moment vakantie. Ja. Dus even eruit. Dank- Dat wel deugd. Dank u wel dat je daarvoor even wil open doen voor Oh, dus- een kleine verslaggeving van Graag Hopstraat gedaan, van graag gedaan. Bier in Gent. Ja. Ja, we gaan erin vliegen. Oké? Ja, is goed, ja. Kun je even kort vertellen wat dat Bar Beenhouwer anders maakt dan alle andere cafés in Gent? En hoe zijn je daar in gerold? In één woord, craftbier. Ik probeer toch wel de meest uitgebreide selectie craftbier te hebben. Niet bewust, wel bewust, maar vooral omdat het een passie is van mij. En langs de andere kant ja, is horeca ook altijd een passie geweest van mij. Altijd al horeca gedaan, met het idee om zelf iets te starten. Ik wist nog niet wat, waarschijnlijk een café. En dan later is die passie naar craftbier gegroeid, door in Amerika daarmee in contact te komen. En beseft van wauw, er bestaat ook nog wel wat anders buiten de Belgische bieren. Ook al mogen we er ontzettend trots op zijn. En dan denk ik, tuimelt je daarin. En dan begon ik dat meer en meer te zoeken. Ben ik tot het besef gekomen dat dat moeilijk te vinden was in Gent. Dat was een jaar voordat Brouwbar en Dok open Sure. gingen. Toen heb ik beslist, ik begin een craftbierbar. Ik zie dat zoveel in het buitenland. Ik vind dat een tof concept. En dat zal hier ook wel werken. Je hebt het zelf al aangehaald, heel brede aantal stijlen. Je hebt het even opgezocht. Je hebt op dit moment, volgens een tab op het moment van opname, 66 stijlen gerepresent in Bar Beenhouwer, verspreid over meer dan 150 unieke bieren Ja. van 57 verschillende brouwerijen uit 51 verschillende landen, Ja. waarvan 15 op tap. Ja. Hoe begin je aan zo'n selectie? Iets voordat ik was opengegaan, heb ik een paar mailtjes rondgestuurd naar al bestaande bars en ook naar de Gentse Biervereniging. Hoe dat ik dat zou kunnen krijgen. Jammer genoeg niet veel antwoord gehad. Waarschijnlijk omdat ik erin druk bezig was en omdat ik niet echt gekend was in de bierwereld. En daarom maar zelf beginnen rondkijken. Ja, ik ken de Drankengeers natuurlijk, die zit er vlakbij. En dan via de Kegni. Ken je in Antwerpen? Ja, inderdaad. Essen eigenlijk. Ja, die hebben een hele mooie selectie. En dan eens als ze beginnen merken op social media en op een tab dat je zo'n dingen binnenhaalt, dan beginnen ze eigenlijk zelf op je deur te kloppen en zelf langs te komen. Ook de brouwerijen. Toen ik net open was, kreeg ik vooral Belgische brouwerijen, grote brouwerijen op bezoek. Sure. Nu begint dat meer echt craftbrouwerijen te zijn. Specifiek die in echt- die... die echt wel naar mij toe komen en graag hun bier hier zien. En ook snappen van dat de kaart constant verandert. ja. En ook ja, veel stijlen, dat komt er al door de craftbeer community zelf en de brouwers, die oude stijlen weer willen introduceren en hip maken. Kijk maar naar IPA is het grootste voorbeeld daarvan. Tuurlijk, ja. Super oude stijl die volledig verdwenen was en dan ineens het meest gedronken is. Toch een craftbier. Of bitter. Of bitter, geweldig Engelse stijl. Dat ook stilletjes aan het terugkomen is. Of goze,
fantastische Duitse stijl, eigenlijk kunt blijven gaan. En dat zijn ook stijlen die ik gewoon constant ontdek, nog altijd tot op de dag van vandaag. Dat is fantastisch. Het is iets waar dat we natuurlijk, een van de doelstellingen is van Hopstraat aan zich ook, is net tonen dat er zoveel bestaat. Maar goed, je zit hier in een buurt waar heel veel studentencafés zijn. Ja. Ik heb hier zelf vlakbij 7 jaar op kot gezeten. Ja. En heel veel aan de overkant, naar de Vrienden van de Loge, naar concerten geweest. Je hebt honderden cafés in Gent. En toch zeide hij anders, hij had dat net uitgelegd waarom. Maar, en dit is misschien wel een van die ambetante vragen, er komen hier waarschijnlijk wel heel veel mensen binnen die nog nooit van de Best Bitter gehoord hebben, die nog nooit van IPA gehoord hebben. Ik heb hier nog nooit een triple op het vat gezien, dus ik kan me voorstellen, voor traditionele bierdrinkers in België is het niet zo evident. Hoe vinden zij een weg terug hierin? Of hoe zie jij jouw rol daarin? Vanaf het begin heb ik mijn rol altijd gezien als moet mensen iets bijleren. Niet dat wat ze al kennen slecht is, totaal niet. Maar je kunt mensen hun wereld open laten gaan. Naar smaken toe, naar bier toe. Daardoor dat ik heel bewust inzet op zo goed als geen trippels of weinig trippels. Ja, dat is eigenlijk een beetje omdat ik het graag een beetje anders zou willen zien. Of toch mensen de kans wil geven om iets nieuws te proeven. En soms gaat dat geweldig. En vinden mensen het tof en blijven ze terugkomen. Of soms moeten ze het echt niet weten. En ik denk dat dat een beetje in de aard van sommige mensen ligt. En dat is ook geen probleem. Andere bieren zijn overal te vinden waar je binnenstapt. Je moet zelfs niet naar de kaart kijken, je kunt gewoon bestaan. Ja. Hier is dat anders. Dit is ondanks zijn interieur hier en daar geen beenhouwerij. Er hangen hier wel mooie worstjes en zo. Ja. Maar het is dat ook nooit geweest, deze plek, naar mijn weten. Het is ironisch genoeg nog een vegetarisch restaurant geweest. Klopt, ja. Van waar de naam? Dat is eigenlijk redelijk persoonlijk ook. Zowel mijn vader als zijn vader zijn al 3 beenhouwer geweest. Mijn opa had nog een slagerij in Haagt, dat hij heeft overgenomen van zijn vader, als ik me niet vergis. Okay. Mijn vader mocht geen beenhouwer worden van mijn opa, omdat door de opkomst van de supermarkten zag hij dat allemaal niet goed komen. Maar mijn vader heeft dat toch gedaan en heeft dan altijd in supermarkten gewerkt als beenhouwer. Waar dat ik ook als jobstudent in de beenhouwerij heb meegeholpen. Maar het was ook voornamelijk omdat ik wou wel een biercafé, maar ik wou ook nog een beetje een andere inslag. Het moest niet, hij draait voornamelijk rond het bier. Dus dacht ik, Bart Beenhouwer. En ook, ik wou iets te eten bieden. Maar het is een klein café, ik dacht ik wil zoveel mogelijk alleen doen, besparen op personeelskosten. Dus dacht ik, vleesje en een kaasje, dat is tof. Maar elk café heeft dat, dus we gaan dat een beetje naar een hoger niveau proberen te tillen. Een beetje specialiteit, charcuterie en kaas. De vraag waar ik graag mee afrond, en dat staat een beetje los van Bart Beenhouwer, maar ik stel hem graag, omdat we leven niet in een vacuüm, de bierwereld is groot aan zich. Als er één iets in heel de bierwereld zou zijn die je zou kunnen veranderen, je hebt echt gewoon de power om dat te doen, wat zou dat zijn? Dat gaat nu heel raar klinken misschien, of zo'n beetje zweverig, maar misschien wat minder vooroordelen of naar, ik weet niet, vrouwen toe of het idee dat vrouwen niets van bier zouden weten en zo, of seksistische etiketten of namen van bieren, dat ze altijd denken van, we maken alleen maar bier voor mannen. Dat is zo ouderwets, dat bestaat niet meer. Dat is... In het vorige filmpje over Stroom was dat... Het was niet letterlijk hetzelfde, maar Farrell haalde dat ook aan. Ja. Ik ben zelf ook bezig met iets aan het schrijven. Houd u daarmee, komt eraan, hou u vast. Een beetje op aangeven van bepaalde vrouwelijke schrijfsters in de bierwereld die willen aankaarten, maar niet durven. En het feit dat ze het al niet durven, is een teken aan de wand. Ja, dat zou niet mogen. Hoe merk je dat hier in Beenhouwer? Heb je dat al... Ik moet niet specifieke voorbeelden geven, maar... Hier valt dat heel goed mee. Okay. Misschien ook omdat ik als man hierin sta. Maar ik heb het dan meer zo over dingen die ik lees op Facebook als sommige mensen iets posten die dan vrouw zijn, maar wel al heel hun leven in de bierwereld werken en er meer van kennen dan mij. En als je dan zo de comments leest. Ik weet, Facebook is een giftige plek.
Maar die mensen komen dan ook in het echte leven tegen. En dat is En dat is wel heel triest. Ja, dat eigenlijk, die vooroordelen. Maar wat ik ook graag veranderd zou willen zien, is... gaat heel veel misinformatie rond in de bierwereld. En dat in een tijd waar dat alle informatie in een klik verwijderd is, vind ik een beetje jammer. Natuurlijk, zoals ik zei, mijn taak is wel mensen dingen bijleren of uitleg geven. Ik weet ook niet alles, natuurlijk niet, niemand. Maar ja, heel veel dingen zijn gewoon doorgegeven van mensen die aan het toog praten met elkaar. En dat is dan ja, gewoon de foute informatie, zoals blik zou uw bier naar metaal doen smaken, of is slecht voor uw bier, of dat is marginaal. Daar zijn we nu al een beetje van weggestapt, van blik is marginaal, gelukkig. Ja. Maar ja, er zijn zoveel voorbeelden dat ik niet kan bedenken. Maar ja, misinformatie. En mensen die blijven vasthouden aan dingen, terwijl klik een keer op een Wikipedia-artikel en je gaat al bijleren of zo, ik weet niet. Ja, of op straat.be. Ja, inderdaad. Ik ben zelf ook autodidact. Ik heb allemaal zelf opgezocht uit interesse. Ja. Of geleerd van mensen die slimmer zijn dan mij of die meer weten. Maar ja, dat is komt ook weer op het punt van mensen moeten durven openstaan. Ja, absoluut. Oké, top. Nou, ik denk dat we samen daar ons eigen steentje aan bijdragen. Laten we dat vooral verder doen. Je bent al sinds goed bezig, Dave. Bedankt voor uw inzet voor Gent, diversiteit aan toe te brengen, dat het heel belangrijk is. We willen nu niet kwijt. En ik zou zeggen, kom zeker ook in naar Bar Beenhouwer, want het is altijd fijn hier. En goede kaasjes. Het zijn niet veel vleesjes, maar het is ook goed. Dank je wel. Merci Dave, school. Hey, Jasper. Prachtige kerel die Dave, en je kan hier werkelijk de beste bieren van zowel Gent als alle uithoeken van heel de wereld proeven. Openingsuren en adresgegevens vind je onderaan deze video. En wil je meer bierige plekken van Gent ontdekken, blijf dan ons YouTube kanaal in de gaten houden of boek een biertour door de stad op hoppenstraat.be. Op diezelfde site kan je trouwens ook een fantastische bierproeverij boeken of je inschrijven op ons bierabonnement. Je kan ons natuurlijk ook nog steeds vinden op Facebook en Instagram. Linkjes vind je ook onderaan deze video. Ik zie je daar of hier met meer lekker bier. Tot de volgende! One black hop in te drinken naar de modder, in te drinken in de hoofd, in te drinken op de horen, in te drinken in café het sport, in te drinken naar de modder, in te drinken in de hoofd, in te drinken op de horen, in te drinken in café het sport. Hasta luego.